kans voor mensen en voor spullen. Die spullen die kan ik nog plaatsen, maar wie zit dat dan met mensen? Omdat mensen uit van alle randen sectoren van de gemeente, mensen met een afstand tot een arbeidsmarkt en dergelijke en zo. En die geven hier gewoon een kans dat ze weer een aanmerking kan komen voor reguliere baan. Ja. Dus dat is een beetje de insteek. Is ook een baan hier. Wat bleef? Is ook een baan hier. Och, je zoekt ook een baan. Ja, ja. Als ik meer Pieter of zo mocht ze sinds in de buurt was of zo, kunnen ze gewoon een keer langs. En dan kunnen we wel even de steward zo en kunnen ze even uitleggen wie eigenlijk allemaal werkt. Huurt je bij elkaar? Weer bij elkaar, ja. Is dat alleen? Dat is alleen onderweg. Ja, Normaal heb ze roeibox aan. nee, Doen. ik heb helemaal geen roeibox. Ja, wel in zo'n opvallende kleur. Ja, eerlijk gezegd kijk ik ook nooit naar alleen. Staat dat op camera? Ja. Ik kijk nooit naar alleen. Ik zie hem nog Dan was was het niet in de PR werken, man. Nou ja, dat Duitse toch met zo'n jurkje, hè? Ja, kijk. Dus. Draai die gezond? Heb ik mijn kleed gezeurd? Ja, volgens mij is het kleed niet dicht. Oh nee, dat Het huurt zo. Want het huurt zo. Hoe laat het op? Ja, dat is een vintage kleedje. Oh, dat is vintage. Netjes Dat is een vintage. hemd. Netjes een hemd. Oh, wacht. Ik had net gezien dat blusje vond ik wel leuk. Wat hier in de etalage. Ja, dat is ook vintage. Ik wil wel een camera. Wat zit ze nou? Cameravrees. Cameravrees. Ja, ja. Ja, goed. Hey, maar ik vond dat aspect van die mensen vond ik zo leuk. Ja, goed. Hoe komen die mensen dan bij je oog terecht? Die komen eigenlijk ja, van de gemeente, uit, ja, zo zal ik maar zeggen. Hè. Door ook weer een beetje een arbeidsritme op te boeren. Hier komen ook de mensen van reclassering voor taakstraffen te doen en dergelijke. Eigenlijk uit alle kantjes. Ja, en de gewoon vrijwilligers, zeg maar, die wat gepensioneerd zijn. Die wat nog even bezig willen zijn, die wat ja, gewoon nog gaat zoeken voor een paar dagen lekker bezig te zijn onder de mensen en zo. Dus, Maar ik kan me voorstellen dat het voor ook wel eens lastig kan zien. Want dat zien misschien mensen die niet gewend zien s morgens op tijd op te staan om te gaan werken. nou, we gaan Dat ze nog wel eens door. achteraan ons bellen of zo. Juist, en Dover is ook, daar denken ze veel weer een arbeidsritme te krijgen en daar hoort inderdaad ook bij dat op het tijd opstaan, op het tijd op het werk zijn. Dus daar horen eigenlijk gewoon de normale werknemersvaardigheden Ja. in, zeg maar. Ja. En stel nou dat het voorkomt, ze komen niet op tijd opdagen. Nou, dan, Gaat je er achteraan bellen? nou ja, meestal komen ze dan, ze hebben dan meestal ook een coach of een werkcoach of dergelijke gewoon bij de instantie zitten waar ze een uitkering van krijgen. Ja. En dat wordt dan gewoon kort gesloten, er werden gewoon goede afspraken over gemaakt. Er zijn mensen bij, ja goed, daar kunnen ze geen meer van tolereren omdat ze van ver moeten komen. Dus dan daar hoort ook bij dat kind wel eens een tijd door, eer ze eigenlijk op de tijd komen en dat allemaal. Maar nee, dat zijn goede afspraken. Ja, ja. Oh nee, kom maar. Camera uit. Camera uit. Ja, camera is goed. Freedom for. Hey, daar gaat die glazen freedom. Ook in de film staan. Zo is de film. Of wil ze wel nog op de Dat is samen spelen met boeren. Kom soms. Huurt hij ook is dat een kringloophond? Nee. Dat heb je goed gezien. Dus je brengt hij nou hier naartoe Nee. en de hoogste bieder mogen meenemen? Ons niet mee, toen kan ze al het plaatje, kan ze ook kijken. Maar ze kijken hoe op de auto staat. Dan welke- staat hij gewoon op. Dat is mijn levend reclamemodel. Ja, ja, maar wie mogen nu geen reclame maken? Ja. Maar Dus ik als weet ik niet dan wat- een glaasje beer toeschuif zo. Infini, ga de reclame, Infini. Infini, in echt hè? Een glaasje beer? Maar heb je toen een thematiek vandaag of zo? Nee, Of is het gewoon een beetje rond en we slaan? hebben geen thematiek, we hebben geen regels. Ja, de 1,5 meter regel misschien. Dan ga je eens een beetje kruidjes maken dan. Ja, En dan kijken of er gaat uit te vastje. een beetje alle horen.
Voor de rest doe je eigenlijk niks. Je kan hem ook eens opzoeken in zijn atelier. Hij maakt Nou nog ja, heel En mag leuk, geen reclame maken. En leuk is niet het goede woord, ik heb dich dat al eens gezegd. Oké. Nou, hij is wel je ziet wel een visueel emus. Hier zijn allerlei visueel in. Doe het wel. Ja, ja. Oh, dat een mooie box aan, dat heb ik gehoord. Dat doe er gewoon niet voor links aan. Was ze van de VVD? Ja, goed. Nee. Nou ja, als ik aan mannen van een bepaalde leeftijd denk in roeie broeken, ja, dan ben je ook zo bij de VVD aanbeland, hè? Ja, ja. Nou, wat zegt het dan nu voor u? Ja, waarom Ja, maar ik heb geen roeie broeken. Waarom alles zwart? Kens bij mij in de kast komen kijken. Maar Gaan we met vrouwtje. je huurt bij jij? Ja? En dan ga je denken, hè, wie kom ik daar binnen? Hè? Dat ken Wat bij je? Ja. Rudy, ik ga even kijken wat er op de zijkant van die auto staat. Is goed? Dan weet ik meteen van wat ook. Nou, ik kom weer naar binnen. Ah! Ja, maar dan moest kom naar een hond door. Dan moest je naar een hond kijken. Moet ik naar een hond kijken? Ja, dat vindt ze toch een mooie hond? Nee, dat wordt op de deur staan. Ja, Oh nee! Is dat dezelfde hond? hetzelfde ras, ja. Hetzelfde ras? Ja. Ja, want ja, je moet een beetje uitkijken, hè, Rudy. Met, kijk, ik kan dit doen. Kijk. Ja, maar dan zit jij dan. Ja, maar dan is er een hond al in, Oh, wacht, man. wacht, is dat? Wacht, zo kan hij. Nee joh, wij blurren. Kent Oh, blauw. ik dacht, wat giet een auto op en neer, maar... Dat is dat nooit, man. Oh, is dit een hond? Maar vertel nou eens, hè. Ja. Want ik heb geen kabel, dus ik zie het eigenlijk niet. Dat hadden van vleugel, Nee, ik heb ook geen kabel. Nee, maar doe deze dit keer. De cijferscherm gaat met nu beginnen. Jo, krijgt er zelfs veel betaald. Dat wordt goed, hè. Dat is goed geregeld. Goed geregeld, hè? Alhoewel, die dishock, joh, krijg ik ook goed betaald. Dat is ook een soort van cijfer, hè? Ja, Ja. entertainment is het, hè. Ja, Maar de stoeker is goed betaald om nu dat heb ik bezig niet te gezegd. houden. Ik heb gezegd dat ik Dat betaald betaal ik, neem ik niet Ja. kwalijk. Nee, ik neem het terug, Ja. Nee, maar wat leuk zo. En dan maar dat is gewoon, ook leuk. En maar gewoon op de bonnet voor. Ja, ja. Loop zo eens naartoe om een praatje te maken. Ja, we rijden, dat doen we nu al 7 jaar en ruim 1600 afleveringen. We rijden à l'improvies door de provincie. En, Van noord tot zuid. Ja, van noord tot zuid. Alles wat Limburgs is, dat is voor ons interessant. En dan stond hier net een huwelijk uit geparkeerd, Ja, gezien, dat ja. kevertje. Ja. Maar en het grappige is, dat kevertje stond net op een andere plek. En waar ze op dat moment in Zusteren de trigger voor ons Hoe te staan. om te gaan kijken van Ja, wie ja, is de wat is auto. dat? Ja. En, want dat moeten kleurrijke figuren zien die in zo'n auto rijden. Die dat durven. Die dat durven. Die de kop moet willen steken. Nee. Juist. En niet bang zien dat de kop eraf gehakt wordt als ze boven het meiveld doet cup. Maar de man was doogte weer niet toe, zijn buurvrouw al. En die buurvrouw had je ook een leuke hond. Wat had u voor een? Ja, wat was dat? Het was een Engelse bulldog. Engels, hè? Want Dat zijn zien- alle neven en nichten van elkaar met die mooie koppen. Met die mooie koppen. Ja. En, Dat is een Bordeaux dog. en dan wat? En een Bordeaux dog. Doggen de Bordeaux. Dat kan goed Bordeaux oorspronkelijk. Heb ik nog nooit gehuurd. Nee? Nee. Ja, nou, dat is dus zo. Is dat nou nog steeds een hond dat een auto zo neergeeft? Ja, dat wil dat veel naar binnen gewoon. Dat had een red met z'n allen. En wie het Bordeauxje? Hij had nu Sam. Sam. Sams, ja. En ze pakken die hung altijd. Mijn vrouw kwam een keer aan kakken met zijn hond. Die in een slechte periode zat. Ze zei, toen moest naar boete. Ik zeg, ik hoef die kragen niet. Dat is bios gebleven en inmiddels is het de derde. En ik ben heel geïnspireerd door die hung. Niet alleen met dat is gewoon een leuk voorbeeld van die vakmanschap. Maar die houden me heel rustig en die lopen, zijn heel vriendelijk. Het zijn geweldige. En ineens sussen ze overal. We hebben die jongen die al 20 jaar. Nu sussen ze overal omdat het mooie hondjes zijn en zo. En we hebben nu tactiek gepakt. Ja. Ja, dat wil toch cijferen, hè? Ja, wat is de nieuwe De tactiek? nieuwe tactiek is, dit is je huisje, boompje, beestje. Hè? En na het beestje komen de kindjes.
En dan komen ze erachter dat het hondje te duur is en dan moet dat erop. Ja. Ja, en veel pakken die honden zoals ze een jaar, anderhalf zijn. Dan hebben ze zo de basisopleiding, weet je wel. Ja. En dan werden ze ondergewaardeerd en dan komen ze bij ons en dan mogen ze weer hond zijn. En dan zijn veel de helden voor de hond, snap je? Daarom is er ook nog zo een springen, dat wil dat verwieren. Maar heb je dan een hondenopvang? of zo? Nee, één voor één. Al één voor één? Eén voor één, ja. Als een weer weggeeft omdat er verliet of zo, dan gaan we op zoek naar de volgende. Het is wel bizar hier, want waar we net horen... Die doen dat ook. Nou, dat was ook een herplaatste hond. Ja, ja. Het is niet haar plaats, die zeker verstaan. Ook je zoekt die zelf? Ja, ja, ja. Op een gegeven moment is dat heel makkelijk. Dan kijk je op het internet, hond moet weg, hond moet weg, hond moet weg. En dan gewoon weer kijken, want dan hebben ze 3 types in die Bordeaux-doggen. En we hebben altijd... De Bordeaux-rode? Nee, de grote, de kleine, de grote, enzovoort. En de Parijse. En we pakken altijd dit type. En dat is voor mij gemakkelijk. Dat wil je ook het aaien, anders mis ik dan. Ze lijken allemaal op elkaar. Zelfs, dus dat kunnen we niet wijzen. Wie oud zijn die nu? Wat bleef? Wie oud zijn die nu? Wie oud? CD. Wie ik ben? Ja. 52. Maar dan begint het gaan. Allee, fijne avond. Leuk dat je kent. Op de volgende. Ja, nou, een heel fijn leven verder. Als je in de buurt bent van Vlodrop, kun je met dat beeld komen. Vlodrop. Vlodrop. Kom op, wel grammaticaal correct. Hé, maar Vlodrop bij de Twee Bruggen in de buurt? Daartussen, daar wonen veel. Nee. We wonen neven Piet. Zeg maar de fietsenzaal, kent ze wel hè? Ik was laatst aan bij wie had ze, die de workshop schuft. Mijn favoriete buurvrouw bedoelt ze. Ja, oké. Ja, dat werd ze dan. Ja. Door neven, ja. Oké. Dat bescheidene woning. Dat ziet geen. Nee, dat is onze woning. Hè? Ja, de bescheiden woning, dat Ja, ziet geen. precies. Nee, daar staat rustplek der gejaagden. Oh, kijk nou toch. Oh, Rudy, kijk. Kijk Dat nou is geen toch. leegruut. Dat is ook een mooie, hè, om te aaien hier. Als dat geen trouwe viervoeter is, dan weet ik niet meer. Ja, dat zijn ze. Hé, jongelui. Leuk dat we even samen gezeverd hebben. Zodat ze het goed zijn, wil ik het zien. Anders doen we gedaan.